Welkom. Vismensen, het is de maand van januari. Prettige nieuwjaar, januari 22. Oké, vismensen, het is een maand van groot. Dus is best wel goed. Het is een maand van pas op wie je vijand zijn. Er is een maak mensen op de workfloor of dat je woont met thuis is niet eerlijk. Dat is je grootste vijand, een maakvrouw. Denial, sommige van jullie is in denial over je huwelijke of over some soort of problematische situatie. Dat is daar. Relatie. Ik zie dat sommige van jullie gaat werken aan een relatie met een scorpion, oké? Het is zoiets als een scorpion kind dat je niet veel tijd aan gaan spenderen. En nou in deze maand, je gaat even tijd doorbraken met deze persoon, oké? In je huis, vis, verdriet over een heleboel geld. Waarom? Door Leo, Waterman, stier. Leo, Waterman, stier. En Leo. So, deze mensen creëren problematische situaties. En jullie vismensen komen in financiële problemen en is heleboel geld. Dus als je recognize verdriet, zwaar verdriet. En is een problematische situatie met een scorpion. En door een scorpion verloor je heleboel geld. Oké, voor some is een scorpion, some is een Leo, some is een stier. En some is een waterman mens. Oké, en je komt daarachter. Een cycle is nou over, omdat mensen is nou van op de hoogte achtergekomen wat een ram heeft gedaan. En zoiets als jullie vismensen, zoiets als ik wil geen meer contact of communicatie met een ram. Voor mij, ik laat je los. En voor mij is het goed zo. Oké, vanwege doordat je recognize, misschien is er vader, misschien is er kennis, maar is een ram en je denkt, is goed zo. Ik hoef hier niet meer in. Je besloten een situatie te beëindigen met kennis, vrienden. Vanwege dat je recognize dat kennis en vrienden was niet eerlijk en oprecht. En dit is in de huis van vriendschap en je gaat weglopen. Coworkers, als je bent een manager, je gaat even veel mensen ontslag voor veel mensen aanvragen omdat je recognize. Ik wil nieuwe blood in mijn corporation institution. En dat is jouw beslissing, is jouw organisatie. Je hoopt voor some sort of a nieuwe start en je hoopt te horen van some sort of a transition. In een situatie tussen u en de boodschappen en je hoopt voor some sort of a nieuwe start. Dat je kunt een problematische situatie met de boodschappen of een buitenlandse mensen resolve. Oké, dus daar is probleem tussen u en buitenlandse mensen dat was creëerd en je hoopt voor some sort of a new start. Je hebt hoop omdat deze situatie wordt resolved. Oké. In je huis van geld, het zit goed. Je huis van geld, het zit goed. Maar ik zie problematische situatie voor een ram. Een stier en een steenbok. Maar in je huis van geld, de tweede huis, het is goed. Maar beoordeling komt op aan een stiervrouw. En het is een situatie waar jullie en deze stiervrouw is in collaboration, some sort of a onderneming, contractual agreement. En je recognize wat deze stiervrouw heeft gedaan. Als je woont met de maakmensen, ik zie dat je beëindigt de relatie en je gaat weglopen. Heleboel van jullie vrouw recognize dat op de workfloor of een schoonzus of een zus dat is een maken is niet lekker goed bezig en je beëindigt de vriendschap tussen u en deze persoon. Dus is een situatie waar jullie recognize dat deze maakmensen is niet helemaal goed bezig. Is zoals als deze maakmensen op twee gezet en is je grootste vijand. Oké.
jullie vismensen had some sort of een moeilijkheid. En de moeilijkheid heeft mee te maken met een problematieke situatie met op de workfloor. Oké, maar ik zie bescherming komt op voor jullie vismensen. En ik zie dat een steenbok op de workfloor ga je steunen. En ik zie u gaat even een steenbok steunen ook met een problematieke situatie. Waar mensen creëren helemaal chaos. En ik zie, zoals als managers en zo, zit te beschermt je van een problematieke situatie. Dat je bent trek in gekomen. En het is door een stier wat creëert some sort of a probleem. Oké. Moeilijkheden is nou over voor jullie. Nou, de waarheid komt uit over een tweelingvrouw. Een oude tweelingvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen is nou van op de hoogte en recognize en krijgt data en informatie van een oude tweelingvrouw dat heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize dat een maag en een boodschap samen met de tweelingvrouw als iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen krijgen alle data en informatie en recognize dat deze mensen spelen Russian relay en hebben verloren. Oké. Some sort of a contractual agreement, je wordt succesvol door communicatie en duidelijkheid en informatie te laten verschijnen. Komt je over some sort of a problematic situatie met u en je vrouw. Dus u en je vrouw have problems, issues. En je duidelijk hierover praten en daar komt je uit het problematic situatie. Dus een heleboel van jullie mannen hebben conflicts met je vrouw en een heleboel problemen thuis, oké? Sommige van jullie vismensen is nou achtergekomen de geheim van waterman, weeskal of tweeling, omdat je recognize dat deze waterman, weeskal of tweeling has iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen recognize that this was a karmatic situatie, dus jullie vismensen recognize dat je had karma met een waterman persoon. En je komt achter het geheim van een waterman persoon en wat hij of zij heeft gedaan tegen jou. In your family there was a heleboel conflicts over the floor and you recognize that there was a negative influence. Iemand kreeg zat daar tussen u en je partner te influence a problematic situatie en gebruikt negativity om je family to create chaos in your family and the world van je family, okay? Dus deze crave is nou weggehaald omdat mensen is echte crave. Het is in de huis van de crave. En een crave creëert heleboel chaos tussen u en je partner. Heleboel geld komt terug naar jullie naartoe. Je krijgt some sort of a breakthrough. Als je bent een vrouw dat heeft een kind, dat is een scorpion. Kinderbijslag en geld komt naar jou nou toe. Het is geld wat je moet uitkrijgen in de jaar daarvoor. Het is niet teruggekomen en nou komt het terug bij jou. Dus in de house of quad, korte termijn, contractual overeenkomsten. Als je iets verkoopt online, dat soort dingen, krijg je veel te vergoeden hiervan. Oké? Een vergoeding komt ook naar jullie vismensen vanwege some sort of oneerlijkheid dat is gebeurd. Is zoiets als je ondernemerschap of iemand heeft jou opgelicht en de geld komt terug. Verdriet over heleboel geld. En ik zie dat jullie vismensen is zeer verdrietig over heleboel geld. Omdat een scorpion laat je heleboel geld verliezen en verloren. En ik zie groot verdrietheid van jullie vismensen. En dat is doordat een scorpion heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En daarom heb je heleboel geld verloren. Dus nummer 55 is in de huis van buitenlands. Dus verandering tussen jullie scorpion en zaken in het buitenland, mensen in het buitenland afkomst, transition. Maar je wil some sort of a new start with deze person. Okay, dus 55 is in that house. That is a major issue. This is a house van de boodschatten mensen. This is a house van hoger opgeleide. Can study dat je zit af te maken, that sort of a ding.
En de huis van environment en de huis van de omgeving. Ik zie als je doet iets aan social media, dat gaat echt goed en dat gaat gewoon uitgepluizen en dat is goed. Met de andere groep van mensen, which is waterman, je beëindigt some sort of karma met waterman mensen. En a house of career, ik zie heleboel liefde van coworkers en dat soort van ding. En ik zie meer stel van jullie vismensen, dat gaat helemaal verliefd worden op een steenbok. Oké. This is the house van de steenbok, de 10e house. En ik zie liefde in de 10e house. En het is zo, het is sommige van jullie gaat verliefd worden op een steenbok. Omdat je recognize dat mensen hebben een steenbok even verkeer. Een heleboel haat tegen een steenbok wanneer een steenbok heeft niets gedaan. Contractual overeenkomst. Je wordt successful. This is number 19. En this is pride, omdat je wordt succesvol over some sort of a conflict. Verandering op werk en wonen komt op voor heleboel voor jullie, maar jullie gaat een leiderschappositie krijgen op de workfloor. Oké, en this is good. Dames en heren, ik wens jullie een fijne maand. Niet vergeten, ga het luisteren naar de jaarlezing. It is all up. En ik wens jullie een zeer positieve maand. Namaste. Tot de volgende keer.